18 februari is het en we zijn in het Stadhuis van Heerlen, waar voor de eerste keer een soort openbare gemeenteraadsvergadering is. Waar de carnavalsautoriteiten, de Prinsencarnaval van diverse wijken en stadsdelen komen inspreken en de raadsleden komen verduidsen wat volgens hun nog veelt in hun gedeelte van Heerlen. En we gaan dat opnemen deze avond en we gaan kallen met de hoofdrolspelers. En we brengen het eigenlijk als een soort extra editie van de Vastelovensboemel. Hij wil veel op te sterken deze avond. Het Niets-Dweesje raadslid van Heerlen is natuurlijk weer gekapitteld in de raad. Roel Leers, wat had ze nu weer uitgevreten? Ja, wat niet, hè, Frits. Tijdens zo'n carnavalsraad dan moet je eens af en toe uit de band springen. En als er om drank gevraagd wordt, wie ben ik dan om tegen te sputteren? Een drankje, en zeker gemeentepils, die moet er bij zo'n zitting wel in zitten. En ook dat is gelukt. Hè. Dus af en toe loont het zich ook. Hè. Ben je nog emoties van wantrouwen of zo aan het denken? Nee, met carnaval niet. Met carnaval heb ik alleen maar emoties van vertrouwen. Want daar heb ik 100% vertrouwen in de hele vastelovend. Ja, richtig Heerlen. Chic Roel, geef gas. Ja, heel af. De burgemeester van Heerlen, Roel Wever, de man woont al 30 jaar hier in het zuiden. Maar ja, hij spreekt geen Heerlens dialect. En daar werd hij vandaag alweer voor gekapitteld. Word je dan niet moe van, Roel? Nee, eigenlijk niet. Ik vind het wel leuk dat ze dat blijven proberen. Maar dan hebben ze nog niet met de koppigheid van mij te maken gekregen. Dus ik ga het de mensen niet aandoen om hun oren pijn te doen. Ja. Groot gelijk, groot gelijk. Jij stond denk ik meteen helemaal achter dit plan, dit initiatief. Ja, dat is natuurlijk wel het leuke. Ik omarm de carnaval in de volle breedte. Ik vind het fantastisch dat we er zoveel traditie en zoveel leuke dingen hiermee doen. En als je dan al die carnavalsverenigingen bij elkaar kan krijgen en even met de raad een beetje kan hakkelen en steggelen, ja, dan doen we het goed volgens mij. Ja. Hey, de tweede helft komt er nog aan, dus geef ze van katoen. We gaan er fors tegenaan. Dankjewel. Prins Michel van de Vlaamrijders van Welte Bensroa. Ja, wat kent zo'n man hoe hij in die raadsdebatten klagen? Want in Welte Bensroa is het allemaal wie am Schnürchen. Hè? Alles Hosanna, nou huisjes in het patronaat en dat is verdig. Ja, nou ja, dat is het geurt net, Frits. Het leven wel, het is goed natuurlijk. En waarom het goed vertoeven, dat meen ik oprecht. De lui die zijn nog vriendelijk meteen en die hebben het goed meteen. Maar ja, als we dan één ding mogen klagen, één klein ding onder de lachende zon, dan is het toch inderdaad het patronaat. Waar veel verenigingen gebruik van maken, maar hoe langzaam het dak begint te lekken. En dan ben ik blij dat ik daar toch even aandacht voor mogen vragen. Ja. Nou ja, ik wens je alle succes ermee, want dit is inderdaad wel nodig, lijkt me. Joh. Wat ze ook nog aanstipt, dat vond ik wel erg mooi, dat is dat Gieker gezin uit Welte Bensroa wel in één of meer verenigingen zit en dat ze daardoor dat enorm samengevuld krijgt. Wie gaan we dat in Heerlen doen? Ja, wie gaan dat in Heerlen doen? Ik zou zeggen een beetje ziel van de Vlaamrijders kopiëren naar de Heerlense wink. Zou niet verkeerd zijn, denk ik. Dus ja, dat DNA we dan wel. Dus door alle verenigingen doorgeven en alle gezinnen, kunnen ze nog gaat verlieren. Dus ja, we proberen het te brengen. Dus dat is wie we het toch kunnen kopiëren. Dat is het, Frits. Ik werd er een beetje stil van. En verwaand zijn ze ook gaar niet in Welte Bensroa. Nee, we proberen niet verwaand te zijn. We zijn alleen maar verwend. En dat is met de Vlaam en de lui. Dankjewel, veel spas. Thijs Bogaert, president van het CCH. Nog kende hem nog van de eerste aflevering van de Vastelovensboemel. Ik vond het redelijk zachtmoedig in die betoog. Ja, kijk. Met Vasteloven moesten natuurlijk de gevestigde orde op de hak nemen. Maar ik vond het ook wel gepast om de eerste keer bij de eerste raadsvergadering waar we als Vastelovensvereniging aanwezig zijn, om dan eens ook de complimenten uit te spreken. Want hoewel we altijd veel negativiteit horen, mogen we ook wel eens af en toe het positief zeggen tegen de raad. Daar had je misschien gedacht, beter met Huurning dan met Essig. Precies.
De moesten soms eerst zaaien, zodat ze dan ook in het oogsten. Nou ja, ik vind dat vanuit het gebruik geredeneerd lijkt me dat best een verstandige strategie. Want in gebruik zijn ze niet immer zo tevreden over Heerlen. Nou ja, niet zo tevreden, dat wil ik niet zeggen. Maar wie zeggen ze dat netjes? Het is altijd wel een beetje zo de strijd, gebruik, Heerlen. Zeker met de vastelovend. Maar ik moet zeggen dat de gemeenteraad aan het college de laatste tijd steeds meer ook gebruik ziet staan. Dat is altijd voor verbetering vatbaar. En als vasteloosvereniging, als stadsvasteloosvereniging, zijn we ervoor om dat ook af en toe aan de kaak te stellen. Hey, schöne vastelovend toch gebruik. Graag gedaan, dankjewel. Hetzelfde. De prins van de soeplummelen van een hele baan, Ruud de Eerste. Ruud, du hast een enorm pleidooi gehoord voor hele baan, uiteraard. Du bent een man ook van de kindervasteloven. Jazeker, ik ben de voorzitter van de Stichting Jeugdcarnaval Hellebaan. En ik heb me dit jaar laten uitlenen bij de soeplummelen. Die wil ik ergens een echte prins. En dus hebben ze mij goed gekozen. Hè? Ja. Want dat ging ook met het mededeling gepaard dat de samenwerking niet immer zo optimaal was, maar dat er nu samen aan de kar zullen trekken. Ja, zeker. Kijk, vroeger van verhalen, het mooie is, we allemaal weten wat dat gespeeld. Maar vroeger was allemaal ooit zeer moeilijk hier en daar. Maar tegenwoordig, het is echt, ja, we hebben het echt gevonden, we doen heel veel samen. We hadden wel in de gaten dat voor de jeugd apart houden en dat voor de ouderen, zeg maar. Maar het moet samen. Want samen was de carnaval vieren, jong en oud. En dat hebben we op dit moment voor elkaar. Ja. Zo is dat helemaal, Ruud. En genoeg volk op een hele baan, waar ze er vastelovend vuur organiseren en regelen. En nu nog ook het accommodaties erbij, hè? Ja, dat zou we schön zien. Kijk, we hebben op de hele baan de Komen Bron. Op zich is die in orde. Maar wij toch hier meer een beter podium, met muziek, een geluidsinstallatie. En die missen we eigenlijk wel. Ja. Nou, de debatten zijn wel begonnen, dus ik zou zeggen, geef dich eraan en veel spaas op de hele baan. Dankjewel, het gaat zeker lukken. Dankjewel. Nou, de deputatie heeft van de Bokkeriërs met opperbok Patrick Dortand en met prins Rowan, die nog even had moeten ingrijpen, omdat het juiste liedje niet door de luidsprekers kwam. Maar daar had ze geen problemen met. Nee, ik heb er zeker geen probleem met. En ik weet ook niet wie het geregeld heeft, maar voor het wel fatsoenlijk opgelost. Ja. En dan die interpellatie bij de burgemeester. Wat zag ze mij toch? Ja, ik zeg gewoon, typ, dat moet ons helpen. Hè? Ja, we kunnen niet lang erover praten, maar dat is wel zo. Ja. Niet lang hellen, Roel Wever bellen. Hey, want Patrick, toen houdt van tevoren een gans exposé gegeven over wie goed en wie chic het op hele hei gaat, maar ook dat het niet alleen maar roze geur en maneschijn is. Nee, ja, zeker. Het is niet altijd roze geur en maneschijn. Dat weten we allemaal. En het is goed om die punten even aan te halen, zodat eigenlijk het op heel hei nog beter is dan het eigenlijk al is. En laten we eerlijk zien, maken veel spas en plezier met de carnavalstijd en de rest van het jaar. Ja goed, er zijn geen dingen die nog glad gestreken moeten worden. En ik denk dat dat nu vanavond goed is om dat eens een bier aan te stippen en duidelijk te maken richting de raad. Kan helemaal beter. Het kan immer beter. Je moet immer progressie hebben en je moet immer groeimogelijkheden zien. En dat zien we gelukkig op heel erg goed. Alaaf, goed genee. Alaaf op de Bokkeriërs. Veel plezier. Ja, zeker. Of wat? Of wat? Stadsprins Juri de Eerste van de Wingbülle, opperwingbul Kevin Fransen en natuurlijk de adjudant Mark Dome. Hoe gelustig heet, ik vond de inzet van de Wingbülle in de debatten redelijk vriendelijk. Maar we zijn ook als Wingbülle zijn we ook übervriendelijk. Hè? En hier in de politiek moesten we af en toe een beetje stechelen. Maar met de vastelovend en vooral vandaag zijn we van harte hier uitgenodigd. En dat moest ook een beetje vriendelijk zijn voor de burgemeester.
Ja, dat sowieso. Want Kevin, door Houtswagen het kritische aanmerkingen op de organisatie, daar word je net ganse vrijhuren. Nee, ja goed, het is natuurlijk een raadzaal en een beetje stachelen moesten doen. Maar ja, dat zou het op zijn minst wel in het dishockey kunnen regelen. Een geluidsinstallatie zou wij een beetje richtig vastelovend kunnen vieren. Want uiteindelijk zit er vastelovensvereniging. En of we vastelovend vieren, dan moeten we net een beetje debatteren. Dat laat ik aan de politiek over. En vieren vastelovend. Het lijkt nog allemaal op schema hoe lustig het. De echte marathon gaat nu echt beginnen. Vanaf nu Jekerdag gaat het doen. En vanaf komende vrijdag dan gaat het echt los. Dan is het Remi Demi en dan gaat het voor beginnen. En ik heb er zin in. Zo goed. Veel plezier. Ja, dank u. In deze gemeenteraadsdebatten werd ook een prominente rol gespeeld door Prins Femke van de Eekheuren van Eikenerveld. En dan zult u misschien zeggen, ja, Prins Femke, ik zie een prinses voor me. Maar zo zit dat niet, hè, Femke? Nee, ik ben inderdaad echt Prins Carnaval, dus Prins Femke. Want? Ik vind gewoon, in deze vereniging, de Eekheuren, hebben ze een Prins Carnaval. Dus een prins met een steek met veren, een ketting, een scepter en een rokkostuum. Ja. Zo zitten verschillende, of best steeds meer, jongere dames in het verhaal. Jij schiet eigenlijk de vogel af door de eerste te zijn, zeker in Parkstad. Ja, klopt, inderdaad. Ja. En dat levert ook nog wel eens vervelende reacties op, of alleen maar positief? Merendeel is positief, maar ik heb ook wel wat negatieve reacties gehad, inderdaad. Maar dat weegt niet op tegen alle positieve reacties. Want er is natuurlijk nog een wereld te winnen wat dat betreft. Nou ja, wij zijn dus heel erg benieuwd naar opvolgers van Prins Femke. Van hetzelfde geslacht als Prins Femke. Daar ben ik ook heel benieuwd naar. Ik hoop dat ik een deur heb opengezet voor andere dames en meisjes in het vervolg. Geweldig. Heel veel plezier nog. Dankjewel, zal wel lukken. Alaaf, Femke Eerste. Alaaf. Ben van Oosterbos, de ambtenaar hier naast me, is degene die deze activiteit heeft georganiseerd. Hij is de nieuwe communicatieadviseur van de gemeenteraad, puur van de gemeenteraad. En je hebt dit afgekeken een beetje bij je vorige werkgever in Breda. Ja, dus niet mijn vorige werkgever, maar ik heb heel lang in Breda gewoond en daar ook in de politiek actief geweest. En daar heb ik het inderdaad voorbij zien komen. En ik vond dat ieder jaar zo'n leuk evenement dat ik dacht, ja, waarom hebben we dat hier in Heerlen niet? Dus... Ja, ik geloof ook niet dat het hier in het zuiden überhaupt iets is wat wel voorkomt. Nee, ik heb het nog niet eerder gezien, inderdaad. Nee. En wat me dan wel opviel, dat is dat het natuurlijk toch de burgemeester, de voorzitter van de raad dan, en de wethouders zijn die een beetje naar voren komen. Is dat niet een beetje jammer? Nee, dat is niet jammer. Ik ben heel blij dat de wethouders op een gegeven moment wat te drinken gingen halen toen de mensen daaraan vroegen. Die zeiden, we hebben alleen maar water voor ons staan en toen stonden de wethouders op om even een biertje te halen. Nee, dat is fantastisch. En de burgemeester is natuurlijk de voorzitter van de gemeenteraad. Ja, dus in die hoedanigheid heeft hij dat fantastisch gedaan vandaag. Ja. Ja, het was ook helemaal niet om te zeuren, want ik denk wel dat het een heel leuk initiatief is. Volgend jaar weer, denk ik dan? Ja, volgend jaar wat mij betreft weer. Maar moeten we uiteraard nog even bespreken met de raadsleden, maar ik verwacht hem wel. Ja, zeker. Dankjewel.